Goedendag iedereen, ik heb hier nog een oude video van jaren terug van de fietssnelweg. Toen was het niet de F411, maar gewoon de oude spoorwegbaan. Dus deze locatie hier al te België, de Klinge, met verbinding Sint-Niklaas. Dat was een volledig avontuur om daardoor te fietsen, vooral bij slecht weer. Zoals je hier kan zien, er waren stukken beton, dan ook wel gewoon een bosweg, in bijzonder slechte staat. Dan verder ook vol met plassen. Het was echt een avontuur om daar door te fietsen en te komen in Sint-Niklaas, of ook voor de retour. Maar bon, het was wel interessant, opnieuw die verbinding bestond al. En wel leuk door het bos. Je ziet hier ook op de beelden, ja, dan in de herfstperiode, die takken die erop komen, ook die smalle wegen. En vooral bij de regen, bij volledig in de modder. Vooral hier, dus op een gegeven moment had je dus allemaal van die plassen, kon je dus gewoonweg niet meer doorfietsen, zonder echt, het was echt een sportavontuur. En dan, recent, de vernieuwing. Dus je ziet er wel in de eerste fase die verbredering van de locatie van de Klinge tot de E34. Dan ook een soort grind, dus hier was het beton nog niet aanwezig, het was eigenlijk een soort verharde terrein. En dan hebben ze in de volgende fase ook het beton gezet. Maar bon, hier, je kan het al zien hoe snel dat ik kon doorfietsen, dat is gewoon fantastisch. Dus je kan rekenen 10 kilometer van deze locatie tot Sint-Niklaas en dan hier nu de nieuwe beelden van vandaag, 26 september. Ongelooflijk mooi. Terug een soort grind, samen met beton. Wat is echt een geweldige route. Vandaag kon ik er niet op fietsen, omdat ze waren bezig met werken. En ook belangrijk, het wordt verlengd met de grens met Hulst. Dus tot het eindpunt van de oude douanepost. En in principe, als dat nog zo ook op Nederlands gebied gemoderniseerd worden, dan is het echt perfect. Dan kan je heel snel van Sint-Niklaas station tot Hulst stad. Dan heb je die belemmering niet meer van Kapellebrug.